Yo YouTube, welkom bij mijn allereerste weekvlog. Dit is dus iets nieuws dat ik vanaf vandaag dus ga proberen. Wil dus zeggen, omdat ik vrijdag naar Turislim zie, omdat ik er zo hard naar uitkijk. Want Turislim zie is echt alles, dat is de perfecte artiest die er gewoon is. Dan mag ik dus vrijdag naartoe gaan. Vandaag zijn dus maandagavond. Wat ik dus ga doen, is elke dag, elke avond, elke morgen, ik zie wel wat ik doe. Elke avond, elke morgen, iets opnemen en iets vertellen over Turislim zie. Bijvoorbeeld van, hey, waar is hij geboren? Dat zijn mijn favoriete muziekplaatsen, altijd. Dat soort dingen. En wat ik dan ook ga doen, is elke dag als ik iets opneem, elke dag probeer ik een minuut en een half, twee minuten vol te praten. Wat ik dan ga doen, is ook elke dag een bekend nummer van Turisme MC in die video laten afspelen. Dat is ook wel handig. Allee, dan hoor je ook een beetje van Turisme MC, wat dat er allemaal gebeurt. En zo wil ik jullie in feite iets bijbrengen. Ik wil jullie gewoon iets bijbrengen. Het is toch gewoon machtig dat ik jullie iets wil bijbrengen vandaag. Dus, vanavond zijn we maandag 30 november. Turisme MC is dus een Antwerpse rapper. Heel bekend ook, want hij heeft overlaatst zijn nieuwe album uitgebracht. Onroute. Dus daarom dat ook zijn, dus daarom dat ik ook naar zijn tournee ga in de vooruitgehend, vrijdag. Dus ja, Onroute noemt zijn album. Ik denk 13 nummers ongeveer, dus echt wel goeie nummers. En ik heb eigenlijk echt wel al zijn nummers gehoord. Ook van zijn vorige album, het Antwerps Testament, was ook een heel goed album in feite. Is ook zeer goed ontvangen geweest bij zijn publiek. Dus ja, het is een top artiest, heeft top albums. En ja, dan zou ik zeggen van mannetjes, dan zie ik jullie terug morgen. En zo ga ik dus proberen elke dag iets vol te praten, tot en met vrijdag. En dan komt waarschijnlijk zaterdag de video online. Ah ja, by the way, nog iets om te zeggen. De video van waar jullie waarschijnlijk naar kijken is volgende week zondag. Dus de video van zondag een week geleden, dus van 29 november, is al zeer goed ontvangen geweest. We hebben al redelijk veel likes. Dus mannetjes, laat zeker nog een like achter, want dat support mij echt enorm. En echt hoor mannetjes, druk alsjeblieft op die abonneren toets. Doe daarop. Want we hopen en we moeten het halen met 100 abonnees met Oudejaarsavond. Dat zou echt machtig zijn. Dus mannetjes, ik zie jullie morgen bij een nieuwe Turislim C vlog. Goedemorgen allemaal. En welkom terug bij een nieuwe video in de weekvlog over Turislim C. Vandaag zou het dus dinsdagmorgen 1 december. Vrijdag ga ik dus naar Turislim C. En ik vertel jullie dus elke dag iets over Turislim C. Vandaag zal ik jullie vertellen waar en wanneer en hoe dat hij geboren is. Geboren in 1948. En zijn liefde voor muziek was vooral Franse hip-hop, R&B. Turislim C is denk ik echt al een perfecte combinatie. Jong publiek, jonge zanger. Hey, toppie. Turislim C is dus geboren in 1948. Zijn lievelingsmuziek was dus folk, Franse hip-hop, zo van die ding. Een beetje eigenlijk zijn stijl dat hij ook maakt. Ja, vrijdag Turislim C, ik zie het echt wel zitten. Vandaag weer een dagje praktijk. Morgen weer een dag praktijk en dan vanmiddag theorielessen. En waarschijnlijk mogen we studeren voor onze examens volgende week. Let dat chill. Maar je echt op je pc zo tokkel, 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 tokkel. En de leerkracht is dan zo van voor te kijken naar iets van, ja, je zit aan het studeren. Ja, zeker niet. En dan tussen Facebook, YouTube. Zo je views te bekijken op YouTube. Ik was zo, kijk echt gewoon als ze doet zo, mijn views bekijken op YouTube. Ik ga dat waarschijnlijk niet doen vanmiddag. Maar, dus bekijk zeker allemaal de video, de update video over Turislim C. En we zien wel. Mannetjes, ik zie jullie morgen bij een nieuwe weekvlog. Ciao! En opeens waren we woensdagmorgen. En hier zijn we terug met een nieuwe video. Een nieuwe soort kleine video. Over de weekvlog natuurlijk, over Turislim C. Gisteren had ik inderdaad, gisteren was ik echt zo, ik had zo echt niet veel te vertellen gisteren, ik weet niet hoe dat komt. Gisteren was zo'n dag van, moet het echt, maar vandaag heb ik natuurlijk weer superveel energie om een kleine video te maken over Turislim C. Dus mannetjes, vergeet vooral geen like achter te laten. En dan zou ik zeggen, laten we terug de video knallen. Allee, een kleine video knallen voor de weekvlog van Turislim C. Dus mannetjes, Turislim C. Ik zie het eigenlijk echt wel zin. Vandaag zou dus woensdag, ik heb dus vandaag een hele dag theorie. Dat is wel jammer, maar ook is wat. Ik zie Turislim C echt wel zitten. Misschien hoort hij nu ook op de achtergrond. Het is echt wel zot dat ik. Allee, het
is de eerste keer dat ik naar zo'n Antwerpse rapper kan gaan. En naar zo'n een Vlaamse artiest. Anders ga ik altijd zo naar... Allee, ik ben een paar maanden geleden ben ik naar One Republic geweest. Het is een Ierse band. Ook een heel goede groep. Daarvoor ben ik dan naar Avicii geweest, het Sportpaleis. Dat is ook echt wel zot. En nu opeens naar True Slim C in de vooruit de Gent. Ik zie het echt wel zitten. Dus ja. Maar vandaag woensdag, een hele dag theorie. En dat is ook extra maandjes. Ik zie jullie misschien morgen terug bij een nieuwe video voor de weekvlog van Tourist Slim C. En route. Mannetjes, we zijn vandaag donderdag 3 december. Nog één dag en het is Tourist Slim C. Man, echt waar, ik zie het echt zo hard zitten. Dat is niet normaal. Vandaag heel een dag praktijk tot 9:45. Maar ja, boeien. Maar morgen wel Tourist Slim C. Ik zie het echt wel zitten. Dus jullie weten ook dat er dan morgen... dat ik dan dus morgen ook een hele dag vlog. Allee, niet op school misschien, ik weet het niet. Maar morgen komt er ook een vlog aan. Allee, van het weekend komt er dan dus ook een vlog aan van Tourist Slim C. Van het concert en zo. En wat dat jullie nu, wat dat jullie ook al hebben gezien, is dat het dus gisteravond dat heel hard heb gestudeerd met mijn examens. Dat is echt wel saai. Ik moest echt zo beginnen met Frans en al te studeren. En dat was echt zo fucking saai. Dat was niet normaal. Maar ja, het moet ook gebeuren. Nee. Het is niet omdat ik naar Tourist Slim C ga dat ik niet moet leren van mijn examens. Nee. Maar we gaan... ik denk dat we dan een keer gaan vertrekken. Nee, nog niet vertrekken naar school. Het is nog een beetje heel donker buiten. Maar een beetje wachten. Eerst nog een keer ons masker gaan vullen en dan... Maar nee, dus vanmorgen, hoe zit het eigenlijk in elkaar? Dus nee, ik ga naar school, dat. En dan normaal gezien studeer ik morgen namiddag voor school. En dan normaal gezien vertrek ik morgenavond met mijn papa naar Tourist Slim C. Maar er is één probleem. Tourist Slim C begint pas om 9:45. 10:30 begint Tourist Slim C pas. Dat is echt, ik weet niet hoe laat. Maar ja, ik kan er ook niet veel aan doen. Dus ja. En dan waarschijnlijk eerst gaan eten. Echt zo'n mannenavond van maken. Maar dat is wel zo. Maar ja. Tourist Slim C, donderdag, een hele dag praktijk. En... waarschijnlijk is dat de laatste video misschien dat ik morgen vanavond nog een opneem. Maar morgenochtend zeker niet meer, want dan is het al vrijdag. Dus mannetjes, echt waar. Allemaal bedankt om te kijken naar de eerste weekvlog in mijn leven van Tourist Slim C. Misschien dat dat wel nog een keer voorkomt, we zien wel. Maar vergeet vooral geen like. Vergeet vooral niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zou ik zeggen, ik zie jullie van de volgende keer bij een nieuwe video. Ciao!